found time to sit down in our luxurious chairs made out of plastic and dreamed up a brand new thing. We onderbreken deze uitzending voor een speciale mededeling. Het is namelijk zo dat meneer Verstrepen deze week al meer dan genoeg media-aandacht heeft gekregen dat wij de uitzending weer over moeten nemen. Even serieus. Het Vlaams Belang is op zijn terugweg, lees ik in de opiniepeilingen. Wat is er aan de hand, meneer Verstrepen? Ik denk dat een aantal mensen sowieso niet zeggen voor welke partij ze gaan stemmen. En dat vergeet men altijd. Er is ook een foutmarge statistieken op de opiniepeilingen. En als je dat bekijkt, dan zeg je van ja, ze staan er goed voor, de partij. Uiteindelijk kunnen ze nog altijd klimmen. En peilingen moet je je afvragen van wat is dat waard? De Vlaming vertrouwt Verhofstadt, maar hij vertrouwt Le Terme nog wat meer. Vertrouw jij Le Terme? Dat is de vraag natuurlijk. Ja. Maar nee, welkom in deze andere podcast deze week van Zwart of Wit Digitaal. We splitsen hem op in twee. De mensen hebben het begrepen, ze willen beeld vanaf nu. Ik heb het gemerkt, alle testen tot nu toe zijn positief. Of gingen ze op zoek naar de blote vrouwen rond het eerste beeldje misschien. Volgens de haatsite, de extreem linkse haatsite, wel. Ja, juist, ja. Die hebben rare fantasieën, die jongens, als je het mij vraagt. Maar goed, iedereen heeft recht op een rare fantasie. Onder meer is het verantwoord om een zwangere vrouw in het Big Brother-huis te kipperen. Ik vind daar geen moeilijk punt aan. Ja. Iedereen doet wat hij wil. Dat heb je ook gezien afgelopen week. Nu even terugkomen op die peiling. Wie is de populairste politicus? Volgens die peiling van de Standaard. Ben ik wel erg benieuwd. En de VRT. Dat is Yves Le Terme, staat op nummer 1. Nummer 2 is Steve Stevaert. Dan Jean-Luc Dehaene. Guy Verhofstadt. En dan Frank van den Broeke. Dat is een beetje eigenaardig. Frank van den Broeke, zeg je? Ja, Frank van den Broeke. Wat heeft hij spectaculairs gedaan de laatste tijd? Die heeft toch een koers gewonnen of zo? Tja. Of is dat een andere Frank? Er zijn heel wat mensen die... Je ziet hoeveel indruk hij maakt op mij, want dat doet hij ook in het parlement. Voor heel veel mensen die het nog altijd niet in de gaten hebben wat opinierende talkradio is. Want af en toe stellen mensen mij die vraag van wat is dat nu net? Wel, dit is het. Dit is opinierende talk. In de Verenigde Staten is dat big business. Staat er al jarenlang. Hier is me dat niet gewoon. We proberen het. Tenminste, elke week opnieuw. En wat lees ik hier plots? Dat de NVA, toch tenminste een aantal medewerkers van de NVA in Wetteren, geprobeerd hebben om het cordon te doorbreken en op staande voet zijn ontslagen. Het gaat over 3 mensen. Maar dat is een beetje het vreemde. Ik merk het nu zelf. Ik ben zelf met die politiek bezig. Zit ook in het parlement voor de mensen die iets gemist hebben afgelopen 1,5 jaar, terwijl u te lang aan een joint zat. Maar ik merk dat de vooroordeel, dat hebben we deze week ook gemerkt in die uitzending van Canvas, waarbij je zogezegd de opiniemakers daar dan hebt zitten. En opiniemakers, dat zijn mensen die eigenlijk over zichzelf waanzinnig goed schrijven. Wie zijn die opiniemakers? Ja, in dit geval heb je Bart Brinkman, de absolute fan van mij al jarenlang. De omhooggevallen Bart Brinkman, zeg je. Ja, bedoel, hij krijgt te veel aandacht op deze manier en te veel eer naar zich toegeschoven. Maar uiteindelijk stelt hij niet zoveel voor. Alleen heb je altijd het laatste woord natuurlijk. En hij mag schrijven wat hij wil. Die doet aan stemmingmakerij. Evenzeer als iedereen anders. En dat is puur dan ook een persoonlijk verhaaltje. Dus dat zijn dan de opiniemakers. Die worden omschreven als mensen die weten hoe de politiek in elkaar zit. En dan vind ik het altijd heel vreemd dat zij insinueren, van alles veronderstellen, maar dan ook niet weten waarover het gaat. Want ze stellen je de vraag ook niet. Ik zeg nooit dat ik het niet zou vertellen. Maar een klein beetje inspanning zou normaal zijn. Maar je merkt dat de hele tijd die vooroordelen worden gebracht en dat de conservatieve mensen nu net daar zitten in de hoek van de mensen die zeggen dat ze progressief zijn, dat ze links zijn of whatever aan die kant. En die mensen blijken dan heel conservatief te zijn. Die geloven dan ook in een wereldbeeld wat zij hebben en willen dat continu ook verkondigen. Dat doen ze ook met wat de rechtse politiek is. Als je dat bekijkt, de demonisering op dat vlak gaat nog altijd verder. En dan vind ik dat je in een fase terechtkomt vandaag de dag waarbij je gewoon openlijk moet zeggen van wat u uit uw nek slaagt is absolute onzin. Ik stel vast deze mensen zijn gewoon veel te vriendelijk nog. Wat stel jij nog vast? Ik stel vast dat heel wat Vlaams Belangers deze week minder racistisch zijn dan wordt gezegd door de media. Ken jij Vlaams Belangers?
Ik ken een aantal Vlaams Belangers. Ik zie ook naar de blog natuurlijk en daar lees ik toch de reacties. Hmm. En dan denk ik van ja. Surf naar www.jurgenverstrepen.be, de superblog met duizenden lezers per dag. Inderdaad, ja. Echt waar. En cijfers geef ik niet vrij naar het schijnt. Geef onomwonden uw mening over alles wat er gepost wordt. Maar ik stel vast dat er minder racisten zijn binnen het Vlaams Belang dan wordt door de pers medegedeeld. Vind ik toch. Ja, maar de pers heeft het niet bij het rechte eind. Dat is heel het probleem. Veel stemming maken. Het geloof in media. Dirk-Jan Epping heeft er ook over geschreven de afgelopen week. Maar het probleem is namelijk dat het geloof weggaat in media. Zolang de media dergelijke verhalen brengen en op een dergelijke manier. En hoe meer ze dat doen, hoe minder de mensen vertrouwen hebben in diezelfde media. En dat vergeten ze. Uiteindelijk heeft men nog minder vertrouwen in media dan in de politiek soms, als je de cijfers bekijkt. En dat zegt toch ook iets. Dat is niet goed voor de democratie trouwens. Ik stel mij gewoon de vraag, heeft Tassenois een fout gemaakt? Ja, of maar nee? Hij heeft geen fout gemaakt. Ik snap het helemaal niet. Hij heeft het enige wat hij heeft gedaan, en dat heb ik ook altijd herhaald tot nu toe, in dat verhaal, is dat het dienstbetoon is. En als ik het woord dienstbetoon hoor, dan begint er bij mij zo van alles te kriebelen, dan gaat mijn haar een beetje recht staan als gewoon wie ik ben. Omdat dienstbetoon komt bij mij over als we gaan het eens even allemaal arrangeren. En als een politicus een en ander wil arrangeren, ik zeg het zo zeer duidelijk met dat woord, dat zie je dus heel veel. Dat is al jarenlang zo. Dat is datgene waar je als burger tegen vecht eigenlijk. En dat gaat op gemeentelijk niveau, lokaal niveau, zo gaat dat omhoog tot op het grote niveau. Ik ben daar niet voor. Je moet niet arrangeren. Je moet als politicus een visie brengen. Moet je proberen bestuur goed te maken. Daar moet je mee bezig zijn. Het dienstbetoon is zoiets van vroeger. En ik weet het niet. Ik vind dat je dat niet doet. Maar hij mag dat doen. Je moet dan maar zien hoe hij daarmee klaarkomt. En blijkt dat in elk dossier ook wel andere gegevens zitten. Dus er wordt heel snel voor een kar gespannen zonder dat je misschien alle gegevens hebt in dat verhaal. Dat is één. Twee, natuurlijk heeft hij een hart. En dat stoort heel wat mensen blijkbaar. Dat iemand van het Vlaams Belang, die ook, laten we zeggen, niet overkomt als de sympathieke spring in het veld met een uitleg van 15 kilometer. Dat die man dan net te vermurwen is met emotie. En dat vindt men niet goed. Politiek, is dat dan een fout? Moet je de vraag stellen, is dat een fout om je hart te tonen? Dat is een goede vraag eigenlijk. En de mensen kunnen daarop antwoorden, als ze willen tenminste. Ze kunnen reageren op 02-217-75-17. Reageer daarop en laat het ons weten. Wij geven antwoord. Of post het op jurgenverstrepen.be. Zo heb ik hier een reactie van Els. Zij post op de blog. Eigenlijk zou het Vlaams Belang deze mensen verder moeten helpen. En stuur in de plaats een bende islamfanaten terug. Zij die over auto's kruipen, springen, vlaggen in brand steken. Dat zijn degenen die moeten weggestuurd worden. Ja. Vind ik dan weer iets anders natuurlijk. Iets te hard. Iets harder, heeft ja. Het een wel met het ander te maken? Misschien niet. Maar het is de vraag, is de regering juist met die mensen dan binnen te laten? Uit te wijzen, maar het niet effectief toe te passen? Maar het hele verhaal waarop alles is gebaseerd, hè, want dit is maar één case en dat wordt uitgespeeld als zou er een enorme clash zijn bij het Vlaams Belang. Mogen niet vergeten, in de periode 2000, bij de regularisaties, daar heb je dus op dat ogenblik heb je asielzoekers, we spreken over 40.000 asielzoekers, waarvan men beslist heeft, Paars, om die mensen gewoon even al die dossiers opzij te parkeren. Van, we lossen het wel op. We kunnen dit niet opvangen, want het was een aanzuigeffect vanwege die naturalisaties, die regularisatie die er gebeurd is door Paars. En dan kreeg je plotseling een instroom van 45.000 asielzoekers die ze niet verwerkt kregen. Men heeft toen beslist, oké, we gaan het bestuur wat aanpassen op dat vlak. We gaan strenger zijn bij iedereen die zich nieuw aanmeldt. En deze dossiers laten we dan maar even liggen, want die krijgen we niet verwerkt. Dit is een absolute onkunde in het bestuur geweest. Men heeft geprobeerd die mensen, die asielzoekers, heeft geprobeerd die in een vergeetput te dumpen. En dan schrikt men ervan dat je 6 jaar later, in vele gevallen, en het gaat nu niet over het gezin uit Kazachstan, maar dan schrik je ervan dat 6 jaar later heel wat mensen
plotseling hier geïntegreerd zijn. Dat die kinderen op de wereld hier hebben gezeten. En dat die een potje Nederlands kunnen spreken. Dikwijls beter Nederlands dan bijvoorbeeld het Paleis van Laken. Of mensengeneraties die hier geboren worden. En nu wordt dat plotseling naar boven geworpen en dan vraagt iedereen zich af, ja, wat moeten we nu doen, wat gaat het Vlaams Belang in deze doen, wat doet de rechtse politieken enzovoort. Het is eigenlijk de VLD, het zijn eigenlijk VLD, SPA en Groen die deze situatie gecreëerd hebben. Dit is absoluut een slecht bestuur, een mooi voorbeeld van slecht bestuur. Je moet deze discussie niet voeren. Als je elke illegaal of asielzoeker die zich aanmeldt, of die je te pakken krijgt in onze regio, als je die in het begin van hun aanvraag, binnen de 3 maanden, kan zeggen, je mag blijven of je moet oprotten, je moet over de grens terug, dan heb je deze discussie niet. Je hebt alleen maar deze discussie vanwege een failliet. Vanwege een failliet in vreemdelingenpolitiek. Daarover gaat het. En daar kan je het Vlaams Belang niet verantwoordelijk voor stellen. Want het Vlaams Belang A regeert niet, zit continu in de oppositie en heeft een cordon rond zich. Zelfs nog maar piepen of nog maar lonken in de richting van het Vlaams Belang, zoals bij de N-VA nu ook. Dan betekent dat je op sterk water, op formol wordt gezet, dat je buiten gegooid wordt uit de structuren. Wie zijn hier dan de potentaten, de antidemocraten in deze regio? Dat is toch wel duidelijk. Dus heel die discussie wordt volledig uit de context getrokken en ik blijf erbij, of het nu Tastenwijs of een ander politicus van het Vlaams Belang die zegt van ja, ik heb menselijk daar een probleem mee, dat die mensen nu zouden terug moeten, dat die niet worden aanvaard hier. Het siert de mens, daar blijf ik bij. Het is een menselijke reactie. Politiek gezien, strategisch politiek, had hij dat beter niet gedaan. Daar blijf ik ook wel bij. Meer dan 1 miljoen Vlamingen kijken naar jullie intieme leven. Het is allemaal gemanipuleerd in die cijfers. Ik heb geen enkel bezwaar bijvoorbeeld als men vaststelt dat iemand 3-4 keer naar elkaar dezelfde fout maakt. Is het niet zo dat wij in feite allemaal een beetje schijnheilig zijn? Het is mijn beslissing omdat niemand anders heeft daar iets mee te maken, vind ik. The only show people really listen to. Binnenkort kan u mij beluisteren met mijn DJ-set. Vlaams Belang Jongeren, regio Roeselare. Stel je voor, zaterdag 11 maart in zaal Middenstandshuis. In Engelmünster, de Nacht van Vlaanderen. De Nacht van Vlaanderen met DJ's Jurgen Verstrepen van Zwart-Wit, ex-Top Radio, DJ CP, Back to the 80s en DJ Sly van Top Radio Westhoek. All round music, alle genres muziek. De Nacht van Vlaanderen, zaterdag 11 maart in zaal Middenstandshuis in Engelmünster. Deuren gaan open om 20 uur, deuren dicht, al vallen rankelvig. Voorverkoop €5 aan de kassa betaal je €6. De Nacht van Vlaanderen op zaterdag 11 maart in zaal Middenstandshuis in Engelmünster. Info en ticketline 0475 39 76 60. 0475 39 76 60. Don't ever let him see you coming. Dit is Zwart-Wit. Underestimated from day one. Talk radio. Talk radio. They don't see me coming. Met. I'm a surprise. Jurgen Verstrepen. You'd never think I was a master of the universe now, would you?